eerste bal heeft zijn ronde gedaan. Volendam in balbezit. En nog steeds. Zo, dat was gelijk een lekkere kans. Het was via Roy Tol. Daan Steur gaat in ieder geval mee. Zal koppend wel wat kunnen betekenen. Net als Erik Veerman, de captain. Komt-ie. Ja. Gewoon vrij uit kunnen koppen. Tot nog toe een soortement schaakspelletje. Waar je nog niet echt heel erg warm van wordt. Oeh, dat is een echte overtreding. Plekje voor Stef Nijland. Stef Nijland. Komt een aanloop. In de muur. Kruisheer. Ver over. Nicky van Hilton. Ja, toch weer. Vrije trap. Bijna dezelfde plek. Komt-ie. Stef Nijland. Te hoog. Daan Sier. Sierlijk voorgetrokken. Ja hoor. Verdiende voorsprong. Spelers zijn allemaal zo'n beetje op het veld teruggekomen. En Jorik Priem is de vervanger van Jarno Westerman aan de rechterkant. Actie. Ja, inderdaad een actie. Zet die bal daarvoor. Hensbal. En een penalty voor DVS 33. Eerste gevaarlijke actie van Jorik Priem. Nee. Nou, wat beslist hij nu? Hij herroept zijn beslissing, denk ik. Van Leijhorst. Touran. Roemion. Dreigend. Zet die bal voor. En daar komt hij. Ja hoor. Stef Nijland. Op assist van Benjamin Roemion. Weet Stef Nijland die bal in het hoekje te plaatsen. Prima. In de 8e minuut van de tweede helft komt DVS op 1-1. Vanaf zijn favoriete linkerpositie. Daar is Benjamin altijd gevaarlijk. Weet hij die bal naar Stef Nijland te krijgen. En die tikt hem simpel binnen. 1-1. Roemion. Daar aan de linkerkant. Daardoor is DVS met name in die tweede helft veel gevaarlijker. Roemion. Nou, kom op. Zet de motor aan. Op de brommer. Ga met die banaan. Roemion. Op snelheid. Zet de bal daarvoor. Oh, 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 oh. Jorik. Even iets beheerster. En het balletje had zomaar in de hoek gevallen. Nicky van Hilte. Lars van Wetering. Er komt daar toch weer die Dekselse Jorik Priem aan de bal. Heel knap. Roemion. Roemion, Roemion. Naast Maarten van Dijk. Nee. Nee, toch net niet. Oh, Maarten. Ja. Wedstrijd is afgelopen. En geëindigd in een 1-1 stand. Volendam tegen DVS 33. Volkomen terechte 1-1 einduitslag.